4 sportverenigingen in Damwâld, de campus en het dorpsbelang moeten meer met elkaar in verbinding staan. De locaties liggen dicht bij elkaar, maar ze zitten op haar eigen eilandje. De verschillende partijen presenteren haar een plan woensdag aan wethouder Wiersma van Dantumadeel. Ze willen hulp van de gemeente bij de realisatie van de plan. We zitten hier aan de zuidkant van Damwâld, bij de nieuwe campus, de nieuwe squallen, met de 3 jerdere squallen bij elkaar zitten. We zitten hier haast jonk in het Botkepark, wat op schop gaat. Ja, en je kunt het net zien, maar de Usbolie ben ik al je sportverenigingen. En wij vinden eigenlijk dat wij, en dat geldt eigenlijk voor alle verenigingen en de squallen, dat iedereen op zijn eigen postzegeltje zit. En dat het net onttrekkelijk is voor mensen om in het gebied te verkeren. En dat moet oors. Het is de bedoeling dat de tennisclub, de beide voetbalverenigings en de korfbalclub uit haar isolement komen. Daarnaast moet jongerijn in de kunde komen met de boetensporten in Damwâld. Heel veel mensen in Damwâld weten het eens dat de tennisbaan lezen hier. Nou, ze lezen hier echt wel. Maar dat geldt ook voor de andere gebieden, dat we wat meer met elkaar aansluiten kunnen. Dat we ook mensen uit Damwâld verleiden kunnen om even een blokje om te gaan. Misschien kunnen we daar nieuwe dingen inbrengen. Misschien kunnen we wat meer eenheid brengen in het hele gebied. Nou, en vanuit die totaalvisie willen we eigenlijk dat we met de gemeente dat gebied verder ontwikkelen. Het Botkepark wordt op het stuit al aanpakt. Er moet nog wat aanvullen worden om de nieuwe campus heen. En ook de tennisclub zal aan de slag met de verdwarsing van Harrenpark. Nevens wethouder Wiersma het perfecte moment om te zien hoe dat combineren worden kan. Hij is enthousiast over het plan. Ze pakken die kansen. En dat is gewoon een beetje de Wordpeak spirit, denk ik. Dat mensen denken van nou, hier zetten we de schouders onder, hier geven we aan de slag. En wie maakt hier mij kwam er wat moois van. Dus die gearworking onderling, sportclubs die elkaar opzieken. Dat vind ik eigenlijk wel heel mooi dat gebeurt. Het is de bedoeling dat er paden komen tussen de sportvelden. Gewoon onderdelen van het realiseren park binnen in handen van de sportverenigings. Oordelen van de gemeente. Die moeten nou bij elkaar gebracht worden. We gaan misschien in onze begroting bepaalde bedragen staan voor onderhoud. Misschien kunnen we die inzetten om dan nieuwe dingen te doen. Daarmee haast direct het onderhoud pleegt. En de verenigingen die zorgen aan de andere kant dat ze hier de subsidies halen kunnen. Ja, als vereniging kun je soms makkelijker subsidies krijgen dan als gemeente. Nou, zo brengt dingen binnen. Het hoeft ook net in één keer klaar. We nemen daar de tijd voor. Dat we direct zijn. We kennen het alles in één keer. Maar de komende periode hebben we een mooie stip op de horizon. We hebben een tapwerkje. En uiteindelijk dan komt het wel van, want dat denk ik.